Morgen, vrienden, horen. Morgen. En hoe gaan samen jou in die prachtige ochtend? Stel was hopeloos te voor om zo excitement te wees voor niks. Oh, sorry, Chobby. Ik wil wel gaan het samen met jou. Ik leef, dank je. Je is hem te drank. Ja, bier alsjeblieft. Hij nee, Sarah Williams, je snaak zo niet. Waarom is het voor die ochtend ik bier krijg? Ik weet niet wat jou snaakt zo niet. Want dan was ik zo vroeger nog een beetje jouw bier vraag van alle mensen. En dat nog al voor een meeting met Doemeni. Ik wil eens nog een val aan vergeten. Doemeni, kom nou voor een meeting bij mij. Oh, hoe kan ik vergeten? Ik kon staan in zijn oog toe maken. Hij nee, hoezo? Want ik het rondgerol. Hoe kom dan? Ik heb proberen uit te figuren ook een meeting. Vandaag schil ik bij jou is en langzaam bij mij niet. Nou, was voor een meeting bij mij, Sarah? Oh, nee, mijn verkeerd verstaan niet. Daar is niks fout aan mij, niet zo gezegd niet. Want misschien kan jij en jouw dominee van mij zeggen, was er eerlijk fout met mij is, dat de meeting niet langzaam is. Niemand gezegd als fout met jou is, Sarah Williams. Jij hebt gewoond aan dat alles wat bij jou is gedaan. Precies. En jij was me toch gewoon al naar mij toe komen als meetings waarvan je deel is. In fact, jij was er algemeen altijd bij mij, meeting of the not. Staan maar s'nachts wat een beetje geld aan mensen kan doen, hè? Wat geld met innerlijks te doen, Sarah? Nee, dat heeft niks met innerlijks te doen. Hè. Well, oké. Dat heeft iets met alles te doen. Alsjeblieft. Je hebt me recht gehoord, Sylvia. De baat je over jouw zoon niet. Jij het veranderd en klaar. Wie anders, Sarah? Waar is die vrouw zo weer praat? Ik praat met jou! Jij het veranderd, Sylvia. Jij komt met mij eens. Hoe ben je naar huis toe komen? Zie wat ik zei niet. Antwoord de vraag, Sarah Williams. Moet ik naar huis toe komen? Man, je kan komen net waar jij wil. Zij zien, Sarah, je ouders die mij vragen. Jouw probleem is, je gaat kwaad, ik wil bij huis. Maar wanneer ik bij jou huis kom, dan jaag je mij weg en je zei mij slecht. En? Jij kan maar iedere keer slecht zijn en wegjaag. En dan de volgende ogenblik zeggen die mensen van ander, hoe gaan die meer naar huis toe komen? Dat werkt zo niet. Nou, wat is fout daarmee? Dat is alright. Ik heb de recht om te strijden om jou niet. 100% recht, want ik, Sylvia, je hebt zelf eens verstreden. Ik is klaar tot disappointment. Disappointed in wie? En jij en jou doen me niet. Waar pas doen we dit nou weer aan, Sarah? Nee, kijk, ik heb ons hele ding net zo uitgefigurd. Die meetings vandaag bij jou is. Geen wonder, jij is nog wel een van die voorvrouwen in de kerk. Wat voor daarmee? Deze voorvrouw in de kerk, maar je is nooit in de kerk. Sarah, jij was ook een voorvrouw in de kerk en jij was ook nooit in de kerk. Nou, wat is voor daarmee? En wat ik zei is, jij upset je over alles en niks terzelfde tijd. Het probleem dat je hebt is, jij is kwaad over niks meer rondom jou te rijden. Oh nee. Ja. Nou, explain voor mij die. Hoe kwam als een meeting eerlijk vandaag bij jou, hè, Sylvia? Ik weet het. Precies. Van mij is als moest gereveneerd. Waarom mij is een mooi maakt, moet die hele vergadering te doen. Hè? Hoe ik zal weten, toen moest ik mij is Jona. Maar hoor vandaag van mij, Sylvia Jansen Karelsen. Hoor mij vandaag. Die dag wanneer ik genoeg geld heb om mij eens ook mooi te maken. Als jouw voeten niet welkom daar niet. Wanneer is dat? Zodra hij zichzelf bij het date bereikt. Hij niet, Sarah Williams. Je moet op zo snel weer samen met jouw man. Vergeet je wat je me gezegd hoe een goede man hij was toen jullie elkaar ontmoet. Dat is hij toen alsnog gewerkt. Hij? Dat was zijn best before. Oh. Why? Zo, grampie. So, wat dink suster van die idee? Vrouw, doe niet voor mij alleen of voor Sylvia? Eintlik vir albei van u susters. O, ik denk dominee moet voor Sylvia vragen. Misschien kan zij voor ons zeggen, wat denkt zij van die idee? Nou, hoe kom je doen van mij vragen, Sarah? Ons zijn al twee. Zeker zal het moeite wezen. Aangezien dominee moest klaar zo ver gaan om jou te vragen die meeting hier bij jou eens moet wezen. Zo het gaat nou nog daar. Alles in orde, suster? Alles is in de haak, doe maar niet, alles is alright. Alles is meer als alright, dominee. Als op die bal. Als pikfijn. Als sap-sap.
Is woelig, maar as ek... Ek kry die boodskap, suster. Alles is meer as alright. Soos hy. Ja, ek kon nie anders as om die gevoel te kry dat hier effens 'n gespanne atmosfeer is nie. Dominee gevoel, ek dink is 'n wind wat die deur kom. Suster Sylvia, is u seker toe hulle Isa huis revenate? Hulle het nie was 'n gat oopgelos in die mure van die dak nie. Sal ons asseblief voortgaan met die vergadering? En met geraagde Dominic nou eens voortgaan. Eintlik wag ek nog vir antwoord van julle afrakende my voorstel. Oei, ja, as kies toch, Dominic. Dominic, nee, ek dink dit kan nogals weer. Kijk, daar is genoeg tijd om te beplan, Dominic. Dan kan ons nog kaartjes laten druk en verkoop. Of wat denk jij, zuster, Sari? Wat ook al jullie heb, maak ik werk net die. Wat zeg je, Sari? Ek is nou baie verlore nou. Sorry, Dominee. Dat betekent it wasn't matter. In andere woorden, Dominee zijn idee kan werken. Ja, ek is daarom bly dat ons daarom nou in ooreenstemming is. So dit beteken dat Suster Sari en u Suster Sylvie nou die leiersels gaan gryp en hierdie projek gaan stuur. Ik help met geraagde, Dominic, enige tijd. Suster Sari? Dominee, ik kan niks nergens sturen. Ik is bezig die dag. Natuurlijk. Geen druk op niemand nie. Is altyd net vir my so wonderlik, suster, dat u en Suster Sylvie so digte span is. Kyk aan ons bazaar en dis hoekom ek geen twyfel het dat ons gala aan ook 'n sukses gaan wees. Dominic, ik denk, Dominic bij zuster Sari luister, hoekom zij is haar moet denken. Is daar miskien 'n rede, suster, hoekom u is daaroor moet dink? Wie Dominee nog net klaar daaraan gedink? Ik zal ongelukkig aan die deel kan wees van die gala-event niet. En hoekom niet, als ik mag vragen, zuster? Ik is bezig die dag. Waar nou net, hoe zeg je het een licht, Sari? En wie zei jou ook lig? Suster Sari, hier sal ek met Suster Sylvie moet saamstem. En ek dink u is nie 100% eerlik oor u rede nie. En wie zei Dominee lig? Suster, iets so pas gesê, iets ander dinge op hierdie dag wanneer ons die gala aanreël. Dus wat zo pas gezegd, Dominee. Ongelukkig klaar aan de plannen. Families, responsibilities. Dan is hy beslis oneerlik, suster, want ek het nog nie 'n datum by die gala event gesit nie. Ik ook je, Dominee. Nou is ek baie verlore. Nee, ik ook, Dominic. Sylvia, jij is nog al die jaren verloren. Niemand jou nog ooit gevonden. Sorry. Dominee is bij jammer, maar als ik gezegd, ik heb klaar aan de plannen, ongelukkig, op die avond van die gala-event. Zo. En Dominic heeft gezegd, Dominic heeft nog je datum voor die gala-event, die Sari. Ik ook hier. Ik moet nog andere plannen maken voor die dag van die gala-event. Kom bij. Ik is kwaad. Moet mij niks vragen, nie. Alsjeblieft. Ga jij me nog niks vragen, nie? Ek dog aan oma se opset. Dit is recht. Ik snap zet, ja. En ek dog ek mag vir ouma niks vra nie. Toen luister je naar mij. Ouma, ek is jammer dat ouma opset is. Maar ja, ek het geluister toe ouma vir my gesê dat ek moet vir ouma niks vra nie. En die laaste keer toe ek aan ouma geluister het, toe eindig ek amper in 'n lijksuis op. Ik heb die dag een joke gemaakt. Ek was flou vir 3 minute gewees, ouma. Ik weet, mijn stopwatch was aan. As ouma wil gesels, sê net so. Maar ek gaan my nie weer laat trekkie. Maar, hallo, auntie. Spijker, ons gezellig kan je niet zien, hè? Oh, sorry, auntie. Ik heb gewoon net die boek teruggebracht, auntie. Auntie Sylvia sê alles lyk op die bol, baby. En ze kan die orde insit vir die nuwe stok. OK, dis reg, baby, dankie. Sê, ja, dis 'n plesier. Kom jy auntie werk vandag? Ja, sy was vanoggend die gewees, maar toe is sy en ouma weg vir 'n meeting saam met Dominee. Oh, okay. Nee, sy en Dominee het nou gery. Hey. Ek kan nie onthou wanneer laas ek nog aan Sylvia so deftig aangetrek gesien het. Mense sou sweer hulle is op pad White House toe. Spijker, als je weer 1 keer een vrouw zijn naam noemt, dan zal je zien hoe ik voor jou die white line laat zien. Wie is sy naam? Aan Sylvia. Doen je het weer? Doen je het weer? Sorry, auntie. Ek dit bedoel nie. Baby, ek dink vir eers moet jy gaan. Ek het 'n sielkundige sessie. Is reg. Alles ek eers weg, baby. Okay. Hey.
Sien jou later. Ja, loop. Voor je ook voor 3 minuten slaap. O ja, baby. Onthou net, zij moet wacht vanmiddag voor die bank toe gaan, hè? Wag vir wie? Van so... Okay, so gaan ouma vir my sê hoekom ouma upset is en hoekom gaan Sylvie se naam nou nie meer genoem word nie. Want zij is er al steker. En je haar naam nog weer 1 keer noemt, ga je die keer slapen 5 minuten. Nou, wat het sy nou weer gedoen? Nee, die madam is me zo die nieuwe hoofdochter. Ah, een dominee se boeken. Dus komt die meeting gaat bij haar huisgehouden was. Oh, ek verstaan nie. Hoe bedoel ouma aan Sylvie aan 'n buurvrou is die hoofdogter? Precies wat ik zei. En weet je wat? Ik is doodzeker. Zit voor dominee of je kerk geld gegeven. Dus komt dominee deze zo boer. Ja, ouma, ek dink ouma oordryf. Dis glad nie so erg nie. Dat is erg, ja. Van mijn onachterlijke huis is mos niet meer zo fancy, nie, ja. Ik heb die ingebouwde kasten niet. Mijn meer is je oor gepaint, nie. En dat is alles je opa's skuld. Hoe is dit oupa se skuld? Maar hij leven nog. Is Imani hier nie? Ik denk ze is aan die binnenkant kap. My ma, Ja, Driekus, wat is dat? kom gewoon uit. Goeiemiddag mevrou. Hi, middag, kaptein. Ek het net die jong man huis toe gebring. Ik heb het geweet. Ik heb het geweet die dag gaan komen. Waarvan praat my ma? Ik heb het geweet. Je moet die dag gaan weer tronk toe gaan. En kijk nou net. Kijk nou net hier. Ik ben kaptein over middag huis toe. Hoe zou je het aan mij doen, hè? Die jong man gaan nie tronk toe nie mevrou. Hi, ik wou moest zeggen. Mijn Driekus is zeker man, die kaptein. Wel, die jong man was gearresteer. Hazard, ik heb het geweet nog arresteren nog eens. Hoe zou die Driekus ook op lezen? Ja, dus hem nog praat, ja? Nee, man. Mevrou, shut up. Dis nou genoeg. Laat ek klaar praat. Oh, sorry dan. Die jong man was gearresteer. Maar die fout is toe agterna opgeklaar. Wow. My 2 oerywige kollegas, wat eintlik nog konstabels is, het die jong man gearresteer vir rooftog. 'n Ou tannie se handsak was beroof en mee weggehardloop. Hi, nee, kaptein. Maar ik is onschuldig zo. Mams kan relax. Nou, hoe werkt die story dan? Kaptein zei, je was bij een hoofdtocht betrokken. Hoe ging je onschuldig wees? Hy was, maar as die held. Die wat zo goed? Ik was een jero. Nee, nou is ik weer mekaar. My 2 kollegas het die jong man gekry. Plat getrek omdat hy gehardloop het met die handsak. Oké. Ons het eers toe agterna uitgevind dat hy nie net die ou tannie se handsak teruggekry het nie, maar ook die skrik probeer inhardloop het. Hij druk je mijn kind. Dus toe my 2 kollegas hom sien hardloop met die handsak en hom arresteer. Hij. Je verstaan me ma nou. Driekus, ik was bij mekaar niet dommie. Dus jy is hoekom ek hom huis toe bring. Om vir u persoonlik om verskoning te vra. Dat is recht. U weet hoe kan die publieke storie uit verband uitdruk. Dat is recht, kaptein. Maar je dank ik verstaan nou. Weereens, jongman, is baie trots op jou. Jy het die regte ding gedoen. Ons gemeenskappe het meer voorbeelde soos jy nodig. En ek sal sorg dat jou tekkies terugbesorg aan jou word later. Ja, baie dankie, kaptein. Baie dankie. Ek sien jou. Sylvia? Dank je, kaptein. Tot ziens. En, wat denkt mams van die dorp se nuwe jero? Jij bedoelt nieuwe tronkvoel. My man, nee man, dis mos nou nie snaaks nie. Ek is die Karoo se nuwe Superman. Middag, auntie. Maar Driekie. Soek auntie na my ma. Ja. Maar van nou eerst zoek ik voor jou. Is ek in die moeilikheid, auntie? Nee, maar ik hoor je was amper in die moeilijkheid. Oh, hoe bedoel auntie? Driekus,
Als jullie bij mij eens komen, dan bied ik eerst wat jullie drankgoed aan voor haar gezels wordt. Oh, ja, sorry, auntie. Sorry. Ja, zie. Auntie, kan me sit nou, hoor. Assie. Hey, toch. Assie. Cheers, auntie. Cheers. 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 Dank je, jongman. Dit is bij plezier, auntie. Is bij plezier, hoor. Auntie had nog iets genoemd van moeilijkheid. Ja, ik word jij was toen amper een tong vol. Nee, wie zei van auntie zo? Drie keer die dorp is klein. Hier poep je net haar als je het hele dorp samen. Sis! Zo wat dat jouw ding historisch is met mij gekomen. Zeker tegen ding historie zal bij enige iemand uitkomen, auntie, want dit is een goed misverstand. Dat is wat allemaal zei. Vooral die wat in tronk uitkomen of die wat nog op pad is tronk toe. Nee, maar dat is niet waarheid, auntie. Ik was onschuldig, rechtig. Hoor je wat precies het gebeurt? Hulle het 'n ou tannie se handsak afgevat toe het ek die sak gaan terugkry. En toe, hoekom word jij daarvoor gevangen? Nee man, dit het gelyk asof ek een van die skelms is wat met die sak wegraakloop, auntie. Want toe die polisie my plat trek, toe het ek die sak in my hand. Nou verstaan ik niet. Kyk, ek en die krimineel het agter mekaar in die pad afgehardloop, auntie. Al verskil was, ek het die sak in my hand gehad, so dit het baie verkeerd gelyk. Nou verstaan ik. Hey! Mijn vader niet door ik amper zeg in je collega's zo driekie. Hoe bedoel auntie collega's? Trek eens weer, ik kan niet meer hoeveel keer ik al die politieplat getrek was. So auntie was ook al deur die polisie plat getrek, maar auntie was net so onskuldig soos ek. So eintlik is ons al twee heroes. Ja. Ja! Precies net ja, zei. Dat kan jij. Dat is alle twee heroes. Amandla. Hero. Hey. Yes. Heroes. Dat kan jij. Say auntie, is one say. Heroes. Ja, zij. Ek ook kyk Visa. Zo laat. Oh, Naan kaptein. Kaptein, kom. Hi, goeienaand, kapitein. Goeienaand, mevrouw. Dat is jouw tikkies. Ik heb het achter in die vangwagen gekregen, jongman. Yes, baie dankie kaptein. Hij dank je, kapitein. Het kapitein tekjes teruggebracht. Die was me nou zo'n paar dagen terug behoefd zijn meisje. Hij nee, dat is nou jammer, hè. Ik hoop je hebt de zaak gemaakt in die beschuldigde. Ek wou maar ek kon nie kaptein. Hoe bedoel je kon niet, jongman? Wij kennen je, kapitein. Nou is ik verloren. Ik dacht dat is jouw meisje. Dis wat ek ook gedink het kaptein. Kapitein, die zaak staan zo. Hij heeft die meisje in het dorp ontmoet toen hij aan kleren shopping doen het. Zo een van die goedkoop meisjes wat val voor dikbeers en een paar wielen. Maar gelukkig het ek daarom nie wil in die kaptein. Dat is ook weer waar. O ja, voor ik vergeet. Zoals beloven, een klein beloningkie. Je verdient het. Hij, dat is mooi. Yes, baie dankie kaptein. Evenings aan die binne. Spijker maar jouw vriend. Goeienaand, kaptein. Dat is nou een lekker verrassing. Eindelijk is ik net hier voor die auntie. Wat zoek ik kinders laat? Jammer dat ik zo laat pla, auntie. Maar Reina die geld gestuurd. Wow. Apparently gaan auntie morgenbank toe. Ja, dank je. Zeg dank je voor wat. Oké, nee, is recht, auntie. Naand, auntie. Naand, Goeienaand. Driekus. Goeienaand, kaptein. Ook een baie gave jongman. Wat net een beetje meer leiding kort. Ja, ik hoor leiding in een voltijdse werk, kapitein. Wie in die dorp kort niet werkt, niet Dat is mevrouw. alweer waar. Dis presies wat ek vir my ma sê kaptein. Dis hoekom ek maar wag vir die regte opportunities. Je weet zeker, je gaat niet voor altijd kunnen wachten, nee. Nou nee, vir ewig is 'n bietjie lank kaptein. Net so 'n paar jaar, dan is ek alright. Goeienaand, mijn biervel. Hey, goeienaand, mevrouw Williams. En kapitein, hallo Sylvia. Nachtdrinkers, verkeer is ik blij langs aan Kubai.
Die Sari. Kom, Bessie. Kom. Yes, lekker Jay, lekker lucky, né? Bezel, gewone mense is lucky. Jaroes kry wat hulle toekom. Relax nou, bra. Dit was net 'n handsak. En wat weet ek jou? Daar was net slippies, waterrekeninge en 'n paar geboortesertifikaten. Wie sê wat so? Dis 'n ou tannie Driekus. Wat het jy aan gedink as klomp geld en make-up en Ek sê nie so nie, maar is ook nie nodig om so negatief te wees nie. en is ook nie nodig om so te breekie. Daar's niks om oor goed te voel nie. Kaptein het daai beloning uit sy eie sak uitgegee. Nou, nog steeds, dis die gedagte wat tel. Wat 'n gedagte. Ek weet nie, dis 'n gesegde. Die mense sê gewoonlik so. En nou sê jy dit ook. Hoekom nie? En wat is jy so moody vandag? Ek is nie moody nie. Jy's moody, ja. In plaas van gelukkig wees saam met my, is jy moody. Ek is okay, bra. So, wat gaan jy nou doen met jou beloning? Ek weet nog nie, bra. Is die keer te min vir 'n week vakansie. Ja, nee, as ek geld gehad het, sou ek dit eens doen nie. Want ek het besef hoekom mense vir 'n lang tyd vooruit beplan vir vakansie. Dit is ook nie altyd nodig om lank vooruit te beplan nie. Sê wie? Sê ek. O, dieselfde jy wat 'n city tour op die verkeerde toerisbus geboek het. Okay. Miskien is dit nodig om vakansies vooraf te boek. Presies. Weet jy, ek dink ek gaan vir my nog 'n paar tikkies koop aangesien ek laas besteel was. Dis 'n goeie idee. Maar weet jy wat 'n goeie beloning wees vir jou? Wat? As jy vir kaptein vra om hy krimineel te arresteer. Wat 'n krimineel? Jou ex, wou so besteel het. Nee, hy is mos nie my ex hy nie. Ek en hy was net vir 'n paar ure saam. Maar na 'n paar ure was hy verlief, so dit is jou ex. Moet jy nou wel kom met excuses, hè?